Na 60 jaar moet politiehondenvereniging Saaftingen de Klinkse bossen verlaten. Die beslissing werd genomen door het Zeeuws Landschap, waarna de pachtovereenkomst stop werd gezet. Het levert grote teleurstelling op bij de leden van de politiehondenclub. Ja, het doet zoveel pijn. Dat is niet te filmen. Dat brengt bij ons, maar niet alleen bij ons, bij heel de gemeenschap. Hè. Iedereen staat achter ons. Heel het dorp, de buren, die vinden het allemaal verschrikkelijk. Hoe voelt het om die steun te krijgen? Ja, dat is heerlijk. Die steun kwam er inderdaad volop, want de gemeenteraad en het college van Hulst staan achter de vereniging. Volgens Rudy ligt vooral de gang van zaken erg gevoelig. We hebben in 2023 een vergadering gehad met de beheerder. Die hebben een aantal vragen van wat doen jullie hier precies. En daar hebben we op alle vragen een antwoord gegeven. In 2023 hebben ze helemaal niet gezegd dat we hier in 2025, eind 2025 weg moesten. Net geen woord. We hebben gevraagd, geef dat verslag dan van die vergadering. Er wordt gewoon niet op gereageerd. Dus we worden nog compleet genegeerd. Ze willen met ons niet praten. Niemand kan er iets tegen doen. De voorzitter is er op zijn zacht gezegd niet heel erg blij mee. En dan is er ook nog onduidelijkheid over wat er precies met de grond gaat gebeuren. Dit stukje grond, waar gaat het over? Er ligt hier 160 hectare bos. En aan de overkant van de Rijksweg ligt er nog eens 120 hectare bos. Wat moet je nou met zo'n stukje? Gedeputeerde Staten van Zeeland liet ook weten volledig achter de beslissing te staan van het Zeeuws Landschap nadat er door de BBB vragen over waren gesteld. Ze spraken over een militaire sfeer en de verschillende klachten die waren ontvangen van bijvoorbeeld recreanten, gericht op PHV Saaftingen. Een standpunt dat eerder al door wethouder Jean-Paul Hageman werd weerlegd. Daar zijn nooit geen klachten ontvangen. Maar ook door Rudy zelf. We hebben nog nooit een klacht gehad. In die 60 jaar niet? In die 60 jaar niet. En nog niet. Nee, als je de buurt af zou gaan, die vinden het ook verschrikkelijk. Nou, we rijden elke oefening, moeten we door dat straatje. Doen we op het gemakje natuurlijk, hè, want er wonen ook kinderen. Maar die mensen hebben er nooit last van gehad. Nog nooit. Hoewel dat een flinke klap is in het gezicht van de club en ze eigenlijk weer opnieuw moeten beginnen, moeten ze niets weten van stoppen. Nee, dat doen we zeker niet. Het is een passie van ons natuurlijk en dat geef je niet zomaar op. We hebben nu een tijdelijk onderkomen en steken bij een bestaand clubje. Ja, we zijn naastig op zoek naar een andere locatie. En dat valt niet mee. Maar stoppen doen we zeker niet.